Every year, there are reports of paranormal phenomena. Paranormal Society World does research through Paranormal Scientific Method. Ik voel hier wel drukte met allemaal mensen. Neem ik waar gewoon beelden in mijn hoofd. Als ik hier pak, dan zie ik gewoon eigenlijk iemand die hier aan de muur pakt en in elkaar zakt, zeg maar. Wel van, die zakt helemaal in elkaar. Ja, hier deden mensen zich altijd wassen. Vertel tegen mij van dat hij hier een munitie had. Dat dit een munitiekamer was. Ik zie vooral waar ik nu heen loop van dat er ook helemaal als soldaten bezig zijn in de kantoren die gereed maken, zeg maar. Dan zie je nog de pinnen waar de kanonnen op stonden, zeg maar. Ik zie daar allemaal meldschappen rennen. Hier door de gang. Ja, er rennen allemaal mannen, soldaten. In deze ruimte, ik kwam net binnenlopen, dan zie ik hier allerlei meubels opgestapeld. Spullen. Ik zie ook een jodenster daarop staan. Dus het is net of zo dat het in de oorlog hier de spullen van de joden werden opgestapeld. Ik weet nu natuurlijk niet dat het zo is of was. Dat kunnen we later natrekken. Hier zie ik allemaal soldaten met, stil als het ware, echt gewoon zo een kanonskogel. En ik zie ze hier ook, ja, hier zie je ook de punten. Als we hier kijken, zien we ook gewoon dat ze er nog staan. Hè? De pinnen waar de kanonnen op stonden, in ieder geval. En ja, ik zie ze hier als ware laden. Hè? Van dat ze hier naartoe brachten. Dit zijn ook de, ja, hier stond het geschut. En ik zie ze hier ook lopen, heel druk lopen en doen. En ook van,
hoor ze ook roepen van de Duitsers komen. Ja. Ik voelde hier een man in ieder geval, die staan die net hier naartoe liep. En ik zie hier ook allemaal stapelbedden staan. Maar ook vooral er zijn hier Nederlanders, maar er zijn hier ook Russen. Ik voel hier een paar Russische mensen in ieder geval. Net als zo dat die Russische mensen hier voor reparaties waren. Ik weet niet waarvoor, maar precies even nog niet. Maar die sliepen in dit stuk sliepen ze in ieder geval. Het zijn twee Russische mannen. Die deden in ieder geval reparaties aan iets. Ik weet niet aan wat, maar ik. De man vertelt van ja, dit zijn twee mannen die dingen repareren voor ons. Dus onduidelijk wat. Misschien kun je dat apparaatje hier ook neerleggen. Ja, ik kan het proberen, maar. Misschien horen we wel een beetje. Even is bezet geweest door de Duitsers, toch wel. Ook heel erg het gevoel van. Dat er wat klopt. De Duitsers hebben hier ook binnen gezeten. En die twee Russische mannen werkten aan vliegtuigen, die deden reparaties aan vliegtuigen. Ik geloof dat het in deze ruimte was, dat ik het gewaar werd dat er een soort van operaties werden uitgevoerd, fysiek. Dat weet ik niet. Wat ik eigenlijk hier waarneem, dat was. Ja, ik had twee dingen. Het is van wat. Oriana zei van. Wil jij de camera op mij richten anders? Ja, als ik het goed beter vind, ja. Heb je mijn beeld? Ja, ik heb je een beeld. Nou, wat ik hier waarnam was het eerste beeld, net wat Oriana zei, op dat bed, die man die stikt. Ja. Ja, dat had ik waargenomen. Ja. En wat ik daarna kreeg is echt gewoon dat hier huisraad was opgeslagen van Joden. Ja. Ja, gewoon om, ik weet niet, voor de Duitsers te verbergen. Echt, want ik zag emblemen van Joden erop staan. Ja. Dat is het beeld wat ik waarnam. En daarna ook, ja, wat Oriana zei, dat had ik vanochtend over. Echt van dat ze op bed lagen en dat hier iemand aan het stikken was, ja. Ja. Zou het kunnen dat diegene met die arm bloed aan het geven was? Nee, het was echt dat ik ben morsdoodarm geworden. Oké. Tenminste, ik weet niet of ik morsdood was, maar in ieder geval bewusteloos. Het soort arm wat je buiten het bed valt als je slaapt. Uh-huh. En was dat de enige hier voor jou? Of waren er meer mensen in die fase hier? Beweging, movement.
Veel meer Engels woord in de hoofd. Mm-hmm. Ik gaf Engels, dus hier is dat. Je vrouw de moeder. Johan, Oriana zegt dat jij aanwezig bent. Of hier rond loopt. Als je aanwezig bent, kun je dan een extra lampje laten branden op de K2 meter? Of contact met ons zoeken op een of andere manier? Niet om als ik het vraag. Waarom niet? Ik voel een hand op mijn schouder van ja, je ziet me toch? Het zit dan niet op natuurlijk. Hè. Maar ja, kom ik aan. Vraag eens. Ja, heel rustig, echt. Mm-hmm. Oh man, ik krijg wel emotie. Het is wel heel mooi. Hij pakt mijn hand vast. Ik weet niet waarom, maar... Luister eens naar de geluiden. 4 en 5 en 6. Het gaat echt... Nou lopen, jongen. Laat je maar meenemen waar hij wil dat je heen gaat. Ja, oké. Okay. Heb ik even licht nodig, ik zie niks. Zal ik de camera open? Ja, als je wil. Ik zie echt helemaal niks. Hij wacht ook gewoon, hè. Hij zegt tegen mij, haar hand was hier laag ook wel de gebonden. Oké. Okay. Ja, hij neemt me mee, ik weet niet maar. Ik voel ook een aanraking. Hij zegt tegen mij van daar ligt is de munitiekamer. Op nummer 31. Hier was ik altijd bang voor. Ik kon niet tegen haar knallen. Ja. Het is een hele emotionele jongen. Hij zegt ook gewoon heel duidelijk van tegen mij van ik hou ja, terugkomt, ik hou niet van harde knal, maar hij houdt totaal niet van geweld. Hij zegt ook, hij komt weer terug op die twee Russische mannen. Hij zegt van, hier hebben twee Russische mannen gezeten die vliegtuigen deden repareren. Ben jij in de oorlog omgekomen, maar dan geef je geen antwoord op.
los. Dit is wat hij wil laten zien. Hij zegt van hier keek ik altijd doorheen met mijn geweer. Ik was schutter. Dat is boeiend. Ik let helemaal niet meer op mijn film. Sorry. Geef je. Maar het hoort ook bij hem, hoor, een stukje van bang zijn. Hij was bang om te doden. Pak je een stukje van mijn uit dan? Nee, hij zegt het echt zelf. Hij is nou weer, ik ben hem nou weer kwijt. Hij is weg. Doe je K2 eens aan? Wordt hij hier een beetje omsingeld, zo gezegd. Heb jij hetzelfde als ik? Ik zie nou een aantal soldaten om ons heen komen. Mm-hmm. Zoals je ze erbij gehaald hebt en ik ben hier om. Ja, ze doen geen kwaad hoor. Totaal niet, maar er staan heel veel soldaten. Nou, Eigenlijk voelt het fijner. Ja, ik zie het op teller 8, die kant 8. Ik voel me een stuk veiliger. Ja, ik krijg heel veel warmte naar binnen nu. Ja, het geeft misschien rust, maar... Niet van dat ze communiceren niet hoor, maar... Nee. Wat mij zo opvalt is dat hij Johan zo bezig is om het alles ordelijk te houden. De hele tijd. Ik merk hoe hij aan het poetsen is en ordelijk aan het houden. En het, hij moet zorgen dat het schoon is en gepoetst is. En daar is hij gewoon mee bezig. Ik voel hem echt daar... En hij brengt er een bepaalde rust in, terwijl er ook een bepaalde dreiging is. Okay. Ik voel dat hij verantwoordelijk is ook voor hier, dat het goed in orde is, dat het klopt, dat de voorraden kloppen, dat het schoon is, dat het ja, goed loopt. Ja, met mij zoekt hij totaal geen contact meer als met jou, Oriana. Volgens mij heeft het fort ook ruime tijden leeg gestaan. Is het niet altijd in goed beheer geweest, lijkt het wel. Want ik zie hier ook figuren rondlopen. Die, laten we zeggen, niet bij een oorlog horen, maar ook niet bij een normale toeristenrondleiding. Oké. Wie is er verkracht? Mevrouw, die hier in de keuken heeft gewerkt. Okay. Die kwam hier iets brengen bij een man. Tegen haar wel een zijn gepakt. Dus in die hoek waar je nou op schijnt. Okay. Ja, daar. Niet vrijwillig hoekje. Oké, jij hebt het over ijzer, zeg maar. Oude ijzer, van wat we daar gesloopt hebben. De Duitsers hebben dat nog 40, 45 gesloopt. Dat is hier vandaan. En dat boten terecht gekomen. Dat zorgt hier voor het lopen van mensen. Het was heel zwaar. Maar ook voor de vliegtuig om meteen. Die vliegtuigvleugels en... Ja, alles wat ijzer was, hè. Dus dat moest naar de fabriek van kogels te maken. Ja, maar alles vind ik ook... Ik voel een hele bepaalde... Ja, een geheime missie. Ik klink misschien heel zweverig, maar
Anders moest ik in het geheim gaan. Ja, en dat zijn die boten. En dan ga ik toch weer in die tijdlijn. Maar ik voel hier, misschien klinkt het heel raar, maar ook vrolijkheid. Ik voel hier ook vrolijkheid. Dat ze hier gingen zitten met een drankje in de hand, maar gewoon... het is niet allemaal negativiteit. Nee. Maar dat is het leven ook niet, hè? Nee. De beelden van Wereldoorlog 2, dat geschreeuw ook niet Duitsland is, dus. De kinderen werden, ook jonge baby's en kinderen werden omhoog gehouden, doordat ze niet lieten vallen en dat soort dingen. Maar hier gingen mensen... Er was paniek, mensen kwamen hier omdat ze iets nodig hadden. Mits dat er voedsel is, of mits dat ze drinken konden. Is er niet een ziekte? Een ziekte, ja. Dat kom uit. Waren deze mensen niet ziek bij elkaar gestopt? Die kwamen hier wat halen. Maar hier kwamen ze wat halen. En als er dan voedsel of in daar misschien medicijnen is, of medicijnen waren ze gewoon opschaatsen hier, hè. Hier werd veel gehuild. Heel veel gehuild. Je hoort het duidelijk te helpen. Ik krijg het te koud, vandaan krijg ik ook druk op mijn part, omdat het hier zo druk is. En de energie die heerst hier, omdat het zo druk is. Mensen werden afgevoerd daardoor. Ja, hier waren al die ijzeren deuren waren in de dag open en van daaruit wordt het ook. Ja, maar ik zie ook lichamen die versleept worden. Al overleden? Al overleden, ja. Nou, meen ik dat het... En niet op een brancade, niet op een brancade. Die werden als stront gebruikt. Die werden afgevoerd op een hoop. Hier moet je ook ergens... Ze zeggen, als jij naar achteren hier gaat en dan die kant op, daar werden ze verbrand. Ja, want dat was een ruimte, ik weet niet of dat zo is. Ja, en zo heb ik die dingen, maar die ziet er niet met geweld jegens de mens. Ze kwamen verder met een ziekte. Ja, dat hebben we allemaal, dat het eigen ziekte. Ja, maar mensen kwamen eigenlijk van alle kanten om hier te zijn, snap je? En als jij kinderen omhoog houdt en je neemt het risico om hier te zijn, te moeten zijn. Misschien hadden ze dus de ergste ziekte die gewoon dood moeten gaan, moeten hierin. Nee, maar ja. Als je heel erg ziek bent, dat zeggen ze, dan liever ze ons wel sterven. Van ons team hebben ze wat dingen ontdekt en wij willen vragen omdat jij daar misschien iets over weet. Als eerste, weet jij ook toevallig van dat er Joods meubilair in het fort is opgeslagen? Joods meubilair? Ja, we zagen een beeld van dat er Joods meubilair was opgeslagen tijdens de oorlog. Nee. Nee? Nee, dat weet ik niet. Oké. Okay. Oh, dat is wel lullig, hebben ze dat gebruikt als opslagplek? Misschien wel. Ja. Oké. Okay. Nee, weet ik niet. Er werd ook verteld over mensen die opgehangen waren. Dat... Ja, en dat heeft mijn neef dus gedroomd, ja. Ja. En dat was dus hier, hij heeft het dus gedroomd bij de achterdeur. Ja. En die was een jonge vrouw met lange bruine haren, die hing in de achterdeur. En hij denkt zelf dat ze begraven ligt onder de veranda aan die kant van het huis. Oké. Okay. Dus dat kreeg hij ook s'nachts door. Maar niet, zij ging niet in het fort. Hij heeft ook niks gedroomd over het fort. Oké. Verder hadden we een... waar we het net over hadden van... dat er misschien iets meer geld was. Hè, dat geld opgeslagen was. En ja, dat... Weet je daar iets van? Ja, was de Nederlandse munt zat in het fort. Met het knakenfort genoemd. Okay. En daardoor hebben ze ook de dam hebben ze aangelegd. Omdat eerst was een ophaalbrug, zoals bij alle forten. Maar hier ligt nu een dam. Omdat anders die zware vrachtwagens er niet door konden. En ik weet niet precies in welke tijd dat was. Maar het heeft een tijd lang heeft hier gewoon de munt in zijn opslag gehad. Ja. Ja. Wat we verder ook zagen waren Russische mensen
die waarschijnlijk, als waren hier vliegtuigen of iets deden repareren. Herken je dat, dat er misschien Russen... Ja, Russen zijn er geweest. En volgens mij zijn dat, wordt dat hier de Mongolen genoemd. Of Russen zijn of Mongolen, dat weet ik niet. Mm-hmm. Maar of ze vliegtuigen hebben gerepareerd, dat weet ik niet. Maar die genieloods was wel om tanks en zo te repareren. Dus dat was wel echt een klusruimte. Dus dat daar vliegtuigen zouden kunnen zijn gerepareerd, kan best. Ja, oké. En ja, ze hadden het over verkrachtingen, van dat er vrouwen waren verkracht in een of andere tijd. Ja, het enige wat ik weet is van neef John, ja, dat hij die vrouw heeft gezien en dat het helemaal niet goed voelde. Nee. Maar ik weet niet of hier, eigenlijk hebben er bijna geen mensen gezeten. Hè. In de Tweede Wereldoorlog hebben er Duitsers, Nederlanders en Russen dus gezeten. Ja. In een bepaalde volgorde. Ja. En of daar vrouwen werden aangeleverd. Ja, dat weet je niet. Dat weet ik niet, nee. Nee, dat ervaar ik ook niet. Ik voel wel heel veel rust hier. Ik heb niet dat ik bang ben. Nee. De kleine meisje hebben John en ik beide gezien. Een klein meisje met blonde krullen. Ik heb haar in de keuken gezien. En ik weet niet waar John haar heeft gezien. Mm-hmm. Dus dat kan. Een man weet ik niet, nee. Misschien de vader zou kunnen zijn. Ja, ja, ja. Oké. Okay. En die baby had John dus gezien. Oké. Okay. Ja. Nou, ik weet niet dat ze echt een baby hebben gezien of zo. Die hoorden die huilen. Okay. En had zelfs het idee dat die vrouw iets met die baby en het jongetje te maken had. Dus dat die baby uiteindelijk dat jongetje was. Nou, ik weet ook niet precies hoe dat werkt. Mm-hmm. Okay. Als je een beetje paranormaal begaafd bent. Maar hij dacht dat daar een verband was met die drie. Okay. En die man, ik heb hem niet over een man gehoord. Nee. En ik heb ook nooit een man gezien. Aan onderdelen van neergestorte vliegtuigen, die werden weer uit elkaar gehaald. Oké. Okay. Hier in het fort. Waarschijnlijk door die twee Russen. Waarschijnlijk door die twee Russen? Wat dan Mongolen waren, hè? Aziatische Russen zijn. Okay. Hebben hier gezeten. Oké. Lachen. Had je nou nog een vraag? Thank you, professor. Nou, hier moest ik dus van een shallow. Ik deed wel heel snel. Moet ik jullie wel eerlijk zeggen. Ja? Ja. Was je nou echt bang of had je gewoon zoiets van ik vind het fort eng? Nee, ik was niet echt bang, maar wat het wel was, is van, ik zette mijn gedachten ergens anders, snap je? Ik dacht van leuke dingen, ik dacht helemaal vatje thuis en kleintjes, en wat die kinderen hadden gedaan, weet je, en je dacht daarvoor, weet je, en dan liep ik zo, vulde ik hem, en als ik wegliep, weet je, dan liep ik nog weg en zei, oh, wacht even, ja, ik moet dat nog doen. Ik moet dat nog doen. Oh ja, ja. En dan was ik zo buiten. En als ik buiten was, en dan. Als ik weer terugkwam, dan zat ik weer van. Oh ja, hey. Dus ik probeerde eigenlijk mijn gedachten ergens anders te zetten. En niet hier, in dit ruimte in principe. Oké. Okay. Ja. Maar ik heb wel kippenvel. Ik voel wel. Ik zit er weer in. Het is best wel eng als je eentje hier komt. Ja, dat kan ik geloven. Dat is wel waar, man. Ik kan in ieder geval. Die wc-deur had ik dichtgegooid, die deuren, die zijdeuren had ik ook allemaal dichtgegooid. Mm-hmm. De enige die open waren, was die ruimte daar waar die tafels en stoelen waren. Dus zeg maar, na deze deur. Ja. Maar dan weet ik van, het is een muur, niemand gaat daar. Maar de deuren die dus zeg maar zo doorliep. Ja, dat zo, is donker, hè? Ja. Die had ik wel dichtgegooid. Voor mezelf. Was het wel te doen? Gelukkig wel, ja. Wel in een beetje, maar. Wat was nou het verhaal van de kruiwagen? Dat weet ik eigenlijk niet zo, hoor. Maar het schijnt dat de jongen hier bezig was. Mm-hmm. En hij liep even weg en hij komt terug. En ineens vloog die kruiwagen een meter omhoog, of ik weet het niet, maar. Hij bewoog in ieder geval en. Weg was hij. Ja, Jim zei het al, hoor. Die zei van, die kwam echt lijkwit hier. Ja, maar ik heb hem nooit gekend. Maar ik heb wel met een collega van mij,
wat jonger, ook als Surinaams afkomt, Afrikaans Surinaams. En ja, hij durfde echt nergens heen. Overal moest ik met hem mee. En, als hij bijvoorbeeld hier was en ik was net in de omroep dat hij me niet kon zien. En hey, wat ben je nou? Dus roepen. En, ja, hij zat de hele tijd achter me aan. Maar toen was ik juist niet bang. Ik voelde helemaal niks. Ik weet niet hoe het kwam. Misschien dat ik... Dat is wat Duke al zei, weet je, dat ik zijn angst nam ik dan op mij. En dat maakte mij dan krachtig van, hey, doe normaal man, doorgek. Dat is helemaal niks, weet je. Helemaal niks. Maar toen ik alleen was, ja, dan... ja, ik voelde wel wat normaal. Nee, niet echt iets wat je denkt van, hey, iets komt je achteraan of iets dergelijks. Nee. Ja, gelukkig ook niet. Hier is beweerd dat er een kruiwagen is verplaatst van hier achter naar hiervoor. Van deze plek. De dakpannen waar de Surinaamse jongen over had. Maar ook gaat het verhaal van dat de kruiwagen hier in de lucht is gevlogen in deze ruimtes. Maar verplaatst van daarvoor naar hierachter. Oké. Nu slaat hij uit. Het is niet echt dat hier iets bijzonders loopt. Ja, van, Ik voel die duidelijke aanwezigheid. Dat is een heel duidelijke man. Ja, klopt. Ik krijg geen trillingen. Het is een man met iets van een lange jas aan, met een soort kap, een pet op. Een beetje bruin. Maar hij staat aan het water. Hij staat in de kant aan het water. Nu sterker. Hij kijkt over de weiland uit waar een hek staat. De man die ik voel, volgens zijn moeder, eigenlijk als boer, het is niet iemand die echt veel ervaring met leger of zo heeft, het is absoluut een boer, maar is wel betrokken geraakt in oorlog. Hij komt er erg bedreigd over, uiteindelijk ook niet. Het is alsof ze iets moet bewaken. Een soort hond die alarm slaat. Om een territorium te bewaken. Een argwaan, wantrouwen, heel sterk. Ik hoor Frans spreken ook, maar hij spreekt Nederlands ook. Dus dat brengt me terug bij de tijd van de Eerste Wereldoorlog. Ja, een hele hoge energie, een beetje zaligmakend. Het zou niks verbaasd als je iemand
uitgedeeld, zoiets, dat gevoel. Beetje hartzaken, hoge hartslag. Ja, liefdeszaken. Benen. Jullie op een of andere manier, we hebben hier een paal staan, en zou jullie die op een of andere manier omver kunnen gooien? Kunnen jullie op een of andere manier indruk op ons maken? Oké. Okay. Dankjewel. Nou is het even zoeken. Oké. Duidelijk. Ik schrok me rot, man. Ja, dat is wel mooi. Waar ben jij? Oh ja, ik zie je nou. Oké, dat gaf wel indruk. Was er een of andere manier dat jullie ook de IMF-meter af kunnen laten gaan, de K2, door er langs heen te lopen? Ik heb het gevoel dat ik aangeraakt werd. Is de mogelijkheid, als het zo is, dat je dit nog een keer doet? Ben je een man of een vrouw? Ik heb het gevoel van dat je verlamd wordt van angst. Dus ik heb het gevoel dat het een vrouwelijk type is. Als je aanwezig bent, kun je dan een geluid maken. Zo dat op dit punt dit stuk warm, hier komt de koelte af. Misschien kan Erik even hier gaan staan. Ik dacht dat ik net gefluisterd kon geven. Het is net zo dat als je hier staat, dit net zo dat je een stuk warmte hebt en een vloed van kou. Kijk, kou is gewoon. Ik heb een warm man. Ja, het is gewoon. Je vond ze koud en anders warm. Ja, zeker. Ja. Niks koud. Kunnen jullie mij aanraken? Mij laten merken dat jullie er zijn.
Kunnen jullie een teken geven, een klopgeluid of iets dergelijks? Ik zie nou een man voor me staan van, ik zeg, wat moet je nou? Ik voel je warmte. Ja, dat is gek, hè? Kijk, ik voel daar een vrouwelijk type, maar daar staat een man van, wat moet je nou? Hè, van, ik ga nou proberen met hem te communiceren. Oké, weet je, staat daar nou, maar laat dan met je grote mond eens zien van dat je aanwezig bent, hè? Je zegt nu maar wat, en zeg maar gewoon, laat die meter maar afvragen, of zeg maar iets in de zoom. Je kunt gewoon iets zeggen, wij kunnen het niet horen, waarschijnlijk, maar we kunnen het wel opnemen. Laat maar zien hoe stoer een winkje bent. Ik krijg de woorden van, denk je dat ik gek ben? Het is net als zo dat hij een officier was hier. Ja, van een echte. Man met status. Ja, het is een aanwezigheid, zeg maar, die toch gewoon zoiets heeft van. Ik ben hier de baas en hij zoekt ook contact. Hij zegt tegen mij: ga je werk doen. Hè? Ga alles bevoorraden. Is het mogelijk dat de officier de meter kan doen laten uitslaan, dan is het één lampje. Ben jij degene die die vrouw hier heeft misbruikt? Is dat nou ook een grote jongen? Zeg van iets, doe iets, maak jezelf kenbaar. Staat een vrouw, die staat helemaal volledig voor je klaar. Die verlangt naar je. Doe iets, zoek eens fysiek contact met ons. Maar hij is weer weg. Dames. Daar, ja. Ik zou zeggen, we stoppen even met deze sessie. Hieronder heeft die persoon zich opgehangen, hè? Ja. Ja, het is hieronder, dat voel je gelijk. Echt waar? Ja, dat voel je wel gelijk, hoor. Dus het kan ook zijn van dat ze hier niet fijn voelen. Hè? Van dat... Doordat het hier beneden is. Ja, omdat dat kan omhoog komen natuurlijk. Ja. Van, dat is in ieder geval een feit van hey, een optie van dat het niet fijn is, zeg maar. Was een vrouw, toch? Hè? Ja, dat denk ik wel. Een oudere vrouw. Ze vertellen mij ook gelijk van dat met die Duitsers hebben te maken. Want dat er waarschijnlijk dat er hier iemand ook illegaal heeft gezeten. Dat ook een vrouw is van die zich heeft opgehangen toen de Duitsers kwamen of zo. Er is iets gebeurd, iets met een man meegenomen of zo. Vocht is bezet geweest door Duitsers, hè? Dat je weet dat. Nou ja, daar hebben hier wel Duitsers gezeten, maar ik weet niet of het bezet is geweest. Ja, ja, het is echt gewoon van beneden. Van beneden af komt het. Ja. Maar ik heb ook wel heel vaak als ik de trap oploop, dat ik denk van, oh, snel. Ja. Ik heb het niet als de trap afloopt, maar en ik heb het ook niet zozeer boven, maar wel als ik de trap opkom. Oké, zal daar ook nog eens kijken.
Maar hier is wel een andere sfeer dan die kant. Klopt. Ja. Ja. Voel je gelijk. Ja. Dit heeft een zwaarder. Ja. En die hangt daar ook niet. Daar is ook geen zware sfeer. Nee. Echt alleen hypnosis. Nou, ik heb hier ook één keer een oudere vrouw waargenomen. Maar dat is puur gevoel natuurlijk. Ja. Maar dat was hier en dat was een witte schim. En ik voelde dat het een oude vrouw was. Ja, maar de jonge vrouw van Jim, van John, heb ik nooit waargenomen. Oké. Maar hij heel duidelijk. Echt een vrouw met lange, lange bruine haren. Nou, het kan ook een hele oude vrouw zijn dan. Nee. Hier is meer een echt oud vrouwtje. Kan je me uitleggen hoe dit werkt, Gert? Ja, dan houden ze gewoon vast. Ja. En vragen wat ja is. Die kant is ja. Wat is nee? Oké. En als er aanwezigheid is? Oké, kruis. Weer hetzelfde als daarnet, hè? Ja. Dan kun je onze weg wijzen waar we heen moeten. Wil je ze kruisen als ze ergens moeten stoppen? Ga je naartoe? Ik snap wel. Straks gaan ze echt op zoek naar water. Water schijnt een goede geleider te zijn. Ja, dus ja. Ga je mee? Ja. Ja hoor, we gaan hierheen. Kijk, en hier kruisen elkaar. Kruist die? Ja. Zoals je laten zien. Bij water. Ja. Oké, heel bijzonder. Waar moeten we heen? Oh, dat moet terug. Oké. En wees je wichel hoe dan net, dat punt waar we nu stopten, was dat een punt waar energie zich bevindt of puur kwam dat door het water? Ja, ik liet hem gewoon geleiden ergens heen, dus ik denk door het water. Oké. Okay. Ja, waar moet ik heen? Echt door. Zoals je kunt vragen of het een man of een man is. Ben je een man? Nee. Ben je een vrouw? Heb je in het fort gewerkt? Hoorde je thuis in dit gedeelte van het fort?
Kwam je uit het rechtergedeelte? Uit het linkergedeelte van het fort. Heb je al eerder contact met ons gemaakt? Merk je nu fysiek op wat, Gert? Nee, fysiek merk ik niks op het moment. Ben je uit het lokaal waar wij net waren? Oké. Ja. Bent u de vrouw die misbruikt is? Klopt het? Volgt u ons? Is het een beetje als ja en nee, of ja en nee? Volgt u ons? Ja. Wilt u dat wij u helpen? Ja. Bent u misbruikt door een officier? Is het bekend dat u hier heeft gewerkt? Wilt u nog iets kwijt aan ons? Oké, bedankt. Laat het even hierbij. Kunnen jullie op een of andere manier een indruk op ons maken? Oké. Dankjewel. Mijn handen beginnen te tintelen. En dat heb ik al de tweede handen tintelen. Deze ook. Kom maar dichterbij. Kom maar. Als je dichterbij komt, zul je zien dat het lampje verandert van kleur. Ik bedoel, ik voel dat je ergens bent. Kom maar dichterbij. Laatste keer.
Babskier! Babskier! Ghostbox 6 sessie in Vocht KM. Als er iemand aanwezig is, kan die zich kenbaar maken. Als er iemand aanwezig is, kan die zich kenbaar maken. Kun je mijn naam zeggen, Gert? Kun je mijn naam zeggen, Gert? Kun je toevallig jouw naam zeggen? Had jij een rang in het leger? Kan je je naam zeggen? Ja. Wat is dan je naam? Ik hoor wel. Kun je je naam nog eens herhalen? Kun je je naam nog eens zeggen? Wat? Ja, vertel je naam dan. Is. Wat is je naam? Is je naam Mees? Mars? Mees? Is je naam Mees? Is je naam Mees? Ja. Had je een functie in het leger? Kun je je naam nog eens een keer zeggen? Je naam. Hoe heet het fort? Hoe heet het fort? Kaim. Kun je het naam van deze vocht zeggen? Wat is mijn naam?
Kun je de naam van het fort zeggen? Nou, bedankt voor deze sessie. Hoeveel is 2 plus 2? 2 plus 2? Hoeveel is 2 plus 2? Was jij dat? Doe het nog eens. Doe het eens na. Doe het eens na, Johan. Doe het eens na. Als je aanwezig bent, kun je nog één keer die voetstap laten horen of nog een keer iets inspreken? Eerst de voetstappen, toen de maag. Ja, klopt. Dankjewel. We stoppen even deze sessie.